feliz sábado para Unitur. Voor iedereen. Da contento di porta junto con voi aqui nanan. Ik ben heel blij om samen met jullie te zijn. Sì. Yes. Ja, beter? Oké. Assim het ook ons por compartir awe meinta. Zodat wij vanochtend met jullie samen kunnen delen. Oké, dus ons tinha tema awe sabedoria of bovedad. Onze thema van vandaag is Ja. wijsheid of domheid. Salomon e dos muenan di revelação. Salomon en de twee vrouwen van openbaring. Yes. Hopi di nós sago nós te bibando e maneira nós te mira turco está baiendo. Zoals velen van ons weten, als we zien alles wat rondom ons aan het gebeuren is, Nós te mira em verdade que nós te bibando den e fim de tempo. dan zien we inderdaad dat wij leven in een eindtijd. Dus não tem dúvida enquanto diz aí. Er is geen twijfel erover. Se nós não estava a querer ou estava a dúvida, Als wij niet geloofden of wij twijfelen of we hadden er twijfel erover, já me te querer ou não tem dúvida mais. dan denken we dat er geen twijfel er is. Pero a única coisa está assim, Eén ding is wel zeker, que nós vida não me se preparar para o tempo aqui. onze levens moeten voorbereid zijn voor deze tijd. Pessoal, não pode stop e guerra que acaba de começar. We kunnen niet de oorlog die is begonnen stoppen. Pero tem guerra interno sim, que a água pode escolher qual lado votar sim ou não. Maar er is wel een interne oorlog waar wij kunnen wel kiezen aan welke kant wij staan. So inimigo de 13, tu re guerra não aqui, de Medio Oriente que tu receiam. De vijand brengt al deze oorlogen in het Midden-Oosten. Pero de mesma maneira, a Bíblia diz nos de Efésios 6. Maar op dezelfde manier zegt de Bijbel in Efezes 6 Para nós vestir a armadura completa de Deus. om de hele wapenrusting van God te dragen. De como sombra nós também meio de guerra espiritual. Waarom? Omdat we staan te midden van een geestelijke oorlog. E a flecha não te bine de turbanda. En alle pijlen komen van alle kanten. Mes coisas que nós mire bom não te bine de turbanda. Zoals wij zien, al die bommen die van alle kanten komen. Dus Deus que evita cada de nós ave para ter a armadura completa aqui vestir. Mogen God ons helpen om deze wapenrusting helemaal hebben. Lago nós reza. Laten we bidden. Para de amor, segundo nós te abre a palavra. Lieve Vader, nu dat we uw woord gaan openen, Inspirar, Senhor, por meio do Espírito Santo, geïnspireerd door de Heilige Geest, o servidor e também nosso irmão Alba, que te traduzir, zeker broeder Steven en mij, dat gaat u vertalen. assim, Senhor, nós dois podemos usar como bom instrumento para apresentar a mensagem aqui no nosso povo. Dat we met z'n tweeën gebruikt worden als instrumenten om deze thema, deze boodschap te brengen. Dus nós também depender totalmente de vós, Senhor, para Abba poder dirigir-nos. We gaan dus helemaal op u leunen, zodat u dit allemaal kan begeleiden. Foi começo até no final da mensagem. Begeleid ons tot het eind van deze boodschap. Temos pedimento em nome de Cristo Jesus. Dat vragen we in de naam van onze Heer Jezus. Amém. Amen. Ok. Agora nós acabamos de escutar David, não é verdade? We hebben net over David gehoord. Pero nós estamos que David estava rei de Israel. Maar we herinneren dat David was de koning van Israël. Pero aí chega momento que o mestre começa a preparar Maar er kwam een moment dat hij moest gaan voorbereiden. de como ele virando, ele vira grande cava. Omdat hij aan volwassen persoon was geworden. E agora ele começa a preparar o seguinte rei para virar rei de Israel. En op dat moment moest een andere koning voorbereiden voor Israël. Ok, dus esse momento chega. Dus het moment was gekomen.
Na bin seca rei pa explique ko heiti uno a subir riba bo trono e banda. Dus ze kwamen bij de koning en zei, er is iemand op jouw troon opgestaan. Versículo 24 di 1 Rei ng capítulo 1. We gaan in eerst Koningen, hoofdstuk 4. Ja, hoofdstuk 1. Sorry, Ja, van hoofdstuk 1. 1 Koningen. En toen bisa e ora e natanga bise, Senhor mi rei, ta abo, abisa, ta Adonias, lo bira rei después di mi, y ta él lo sinta riba mi trono. Prome rei. 1 Prome- Koningen 1, en vers 24? Yes. Ja, sorry. Nee, het is 1 Koningen, hoofdstuk 1, vers 24. Ja. We zeggen het volgende. En later zeiden, mijn heer koning, hebt gij gezegd, Adonia zal na mijn koning zijn en hij zal op mijn troon zitten? Yes. So, lo que está pasando en Antaco, rei no ora so, ora quella mira che rei stava da bio cava. Oké, hier wat gebeurd is, toen ze zagen dat de koning oud is geworden, E la curi bij Sinta, rive trono. ging hij gelijk op de troon zitten. Pero eigenlijk no ta etingo bira rei, Maar eigenlijk is niet hij die koning moest worden. sino e Judi David, Salomon. Dus zoon van David, dus Salomon. Ok, dus ora e tata te bij prepara suyo. Dus op dat moment zal de vader zijn zoon gaan voorbereiden. Ok, con ela prepara suyo. Hoe heeft hij zijn zoon voorbereid? Si nos vai in 1 Reina, capítulo 2. Als we gaan naar 1 Koningen hoofdstuk 2. Ok. Dan is bij waar kijken de bis, het er screen dan weer man. Gaan we kijken wat het volgende zegt. 1 Koningen hoofdstuk 2, de versen 3 en 4. Yes, mire que era romano polisele, Ja. anterior hermano tengo traducir. Ja, dan kunnen we Juist. het gewoon op het scherm lezen. Yes, ok. Dus het bis in versículo 3. Vers 3. E cumpri com o encargo de Senhor bo Deus, para cana den su caminho não, para guardar su estatuto não, su mandamento não, su ordenança não, e su testemunho não, e conforme lo que está paras que vi em a lei de Moisés, para botar êxito em tudo lo que vai fazer, e onde que vai, para Senhor cumprir com sua promessa com ela papia tocante de mim, visando se o homem percurar de guarda não caminha para não cana de mi delante, de verdade, com o interno coração, com a interna alma, logo não falta homem riba trono de Israel. Ok? Dus, aqui nós mira David dando instrução. David dando instrução. Oké, hier zien we dat David instructies was aan het geven. Ok. Dus ora Salomon Omdat op dat moment Salomon, é meester ting wat se tem éxito als Salomon succes wil hebben, é tinco cana de caminho do Senhor. hij moet op het pad van de Heer lopen. Ok, dus é tata, esta David, a dona Salomon instrução, Daarom de vader David heeft Salomon instructies gegeven. e a Deus te drenda e também te dona Salomon instrução. En dan komt God er ook ertussen en geeft Salomon ook instructies. Primeira aí na 3:4 da Bisa. De 1 Koningen, hoofdstuk 3, vers 14. E sibo cana de mi caminho não, e guarda mi estatuto e mi mandamento não, maneira botata da vida cana, e ora ei lo mi prolonga bodia não. Ok, dus nós mira tanto e tata, Dus precies zoals de vader. e nós mira também Deus o te bisele e mesmo cos. En zien we dat God hetzelfde tegen hem zegt. Ok, dus o Salomon te vai respondeu. En nu Salomon gaat antwoord geven. E te bisa in versículo 6-9. Dan zegt het in 1 Koningen 3, de versen 6 tot en met 9.
E tu bisa, ora Salomão avisa, boa mostra, grande misericórdia na vosso servidor, mitata David, segundo estava da cana, dilante de verdade, justiça e rectitude de coração para cubo. E boa reserve e grande misericórdia aqui, que boa donar homem para sinta riba seu trono, maneira ta e caso awe. E agora o Senhor, meu Deus, bo assim o servidor, reina no lugar de imitado David, aunque comi tá muito chiqui, me não sacam passali, nem compadrenta. Então, sigue visa, e bo servidor também meio de bo pueblo, que bo ascoe, pueblo grande, que não pode guardo numerar, nem conta para motivo, que não está assim na hopi. Assim, dona o servidor coração de compreendimento para juzgar o pueblo, para discernir entre bom e malo, para sombra quem está capaz para juzgar o pueblo grande dibo aqui, dibo. Ok, dus Salomão ora está a sua oração. Op een gegeven moment ging Salomo bidden. Ok, então Deus outra vez escuta sua oração. En nu gaat God zijn gebeden Ok, door. com Deus te contestar ora Salomão. Wat? Com Deus te contestar Salomão. Hoe gaat God antwoord geven aan Ok, Salomo? versículo 10 te visa, e estava agradável em vista do Senhor, que Salomão a pedir essa aqui. E Deus disse, para sombra bo a pedir essa aqui, e não para vida largo para o mês, nem para riqueza para o mês, nem para pedir vida de o inimigo, mas a pedir para o mês discernimento para compreender Kiko, justiça. Ok? E mira, me hace conforme a palavra, ata me tornava coração sabio e discernimento, assim que promete que bo nota tabarating de uma maneira boa, nem depois divo no lanta outra maneira boa. E também me donava o que bo não apiri, esta que te dune riqueza como honor, assim que entre e reina lo no tem uma maneira boa de turbo dienang. Ok. Dus kiko Dios te doen aan Salomon. Wat heeft Salomo aan God wat heeft God Salomo gegeven? We hebben dat net in 1 Koningen 3, 10 tot en met 13 gelezen. Wacht, dus ele pediu sabedoria of visa discernimento. Salomo heeft God wijsheid gevraagd. Então Deus agusta e coi o mundo. En God vond dat zo geweldig. Dus ele visa e estava agradável den vista do Senhor que Salomon a pide aqui. Ok? En dat was Agradável, etc. Ja. Dus ja. ja, Ja, dat was, tevreden. dat was goed in de ogen van God. Juist, é oração aqui. Então, Deus diz, ok, como que você pede vida de inimigo, não? God zei, oké, omdat jij heeft geen leven gevraagd van je vijanden. Juist, vida largo, Je hebt lang leven gevraagd. riqueza, Of geen rijkdom. a mim também do nada. Nu ga ik jou dat geven. Que bonito, não é verdade? Dat is heel erg mooi. Que me reinado aqui a começar mais bom mês. Dus deze koningschap is heel goed begonnen. O Deus contente com o rei. Dat God helemaal was met deze koning. Juist, o outro que men Deus do neo é discernimento para compreender justiça. Dus God gaf hem de wijsheid om de rechterheid te kunnen begrijpen. Juist, lo que nós temos de haver, discernimento para compreender justiça. Dat is wat we nodig hebben de dag van vandaag. Wijsheid om de rechtheid of de recht te kunnen begrijpen. Juist. Que me ora é de outra palavra, justiça e mandamento não de Deus. Dus met andere woorden, recht is de geboden van Jezus. Yes, então wako. Dus, Laten we naar nu kijken. dus segundo Salomão estava de reina, Terwijl Salomo koning was,
Es een nation rondom de Israël. De andere volken rondom Israël. Oké, na bin comprender tour is sabedoria de Salomon. Want konden ze begrijpen alle wijsheid van Salomo. Dus na meestal wat de bin pas escuche palavra dan die Salomon. Dus hun zelf kwamen bij Salomo om te luisteren naar het woord. Oké, dus er is Salomon su fama tava de crescer. Dus Salomo's was succes, laten we zeggen, zijn beroemdheid was overal. Oké, agora, tour is aqui, dat zolang que je kana dingen mandamento dan die Deus. Maar dit allemaal gebeurde terwijl hij met God liep, terwijl hij in de geboden van God liep. Er porque com discernimento. En zo kon hij blijven met die wijsheid. Dus significa que se desviar, cara bom, dat Deus se doen hè? Dat betekent als hij afwijkt, dan niet vergeten, God is degene die hem de wijsheid heeft gegeven. Correto, dus se desviar voor die fuente de sabedoria, Dus als hij afwijkt van de fontein van wijsheid, het perde sabedoria. dan verliest hij de wijsheid dat hij heeft ontvangen. Correto, dus het conta mesmo coisa para nós ao também. Dat hij ook, dat dacht ik vandaag ook met ons. Ok, nós também continuamos. Mateus 6, 29. We gaan verder. Matthäus 6, 29. Não, assim não tinha review screen. Não, não tinha review screen. Ok, Mateus 6, 29. Matthäus 6, 29 kunnen we allemaal in onze eigen Bijbel lezen. Correto. Então, o que te bisa o? Te bisa mami, te bisa bosco, hasta Salomão, dentro sua glória, não estava te visti maneira dia sakina. Dus wat? Salomão tem riqueza. Escute bom, que dat ding? Laten we... Riqueza. Salomo had rijkdom. Wat had hij? Rijk, zie? Rijkdom. Het tem discernimento, Hij had wijsheid, pero estava te visti também dentro sua glória. maar hij kleedde ook in zijn hele glorie. Ok? Wako. Dus riba pantalla, Dus laten we kijken. nós vamos mirar eigenlijk hoe er reina estava te visti na Kikolo. We zien hier op de PowerPoint hoe kleden de koningen. Na panha blanco. Ze kleden met witte klederen. Dus dat trove. Het tem riqueza, Dus, discernimento, panha blanco. dus laten we nog een keer herhalen. Hij had rijkdom, hij had wijsheid en hij had witte klederen. Ok, Kiko mas Salomon estava te tem. Wat voor meer had Salomo? Primeira reina 10, versículo 10. We gaan in 1 Koningen hoofdstuk 10 vers 10. Ok, que te bisa nós? Wat zegt het? Het bisa assim aqui. Nee, eu acho que não. Eu me de Mateus aqui. Primeira reina 10, versículo 10. 1 Koningen 10:10. Het bisa, e reina de Saba adunarei 120 talentos de ouro e quantidade mais grande de especiaria e pedra preciosa. Nunca mais adrenta quantidade assim grande de especiaria, maneira reina de Saba adunarei Salomão. Ok? Versículo 14 de bisa, Vers 14. agora é peso de ouro que adrenta para Salomão em ano estava de 666 talentos de ouro. Ok? Dus Salomão, lá me bolei do lista, trove. Oké, nog een keer. Passou um beetje nós vamos mirar de como me repetir isso aqui. We gaan nog een keer herhalen wat Salomo had. Dan later gaan we kijken waarom blijf ik dat herhalen. Juist, dus a trove, que dat ding, sabedoria, of discernimento, panha blanco, Wat had hij weer? Rijkdom, wijsheid en witte klederen. e ouro também. En ook goud. Ok, dus esse ding, eu bisa, é o homem de mais rico no mundo. Laten we zeggen, hij was de rijkste man ooit op aarde. E não eigenlijk in dat ministerie nada de nieuwende. Dus hij had niks van niemand nodig. Você tem tudo que da mesa de ting. Omdat alles wat hij wou, had hij.
Corabong, estaba de rey de Israel, pueblo de Dios. Dus niet vergeten, hij was koning van Israël, het volk van God. Juist, het is Turcos, het is niet nada. Dus hij had niks meer nodig. Ok, dus de un sentido el pueblo de Dios a começar maneira Salomão. Dus op een gegeven moment, het volk van God is begonnen net als koning Salomo. Dentur su gloria, In al zijn glorie. de qual pora distinguir voor de verdad of entre verdad y error. Waar hij kon verschil zien tussen waarheid en niet-waarheid. E tu rende estava também para escutar Salomão sua sabedoria e conhecer o Deus de Salomão. Dus iedereen kwam naar hem toe om te luisteren naar de wijsheid van Salomo en kennis maken met de God van Salomo. Ok, 1 Reina 4:34 diz para mim que é de não. 1 Reina 4:34, sim. We gaan naar 1 Koning, hoofdstuk 4, 24. 34. Ele diz, e estava bem gente for de tur pueblo para atender a sabedoria de Salomão, for de tur reina de terra que atende de sua sabedoria. Ok? Dus dan estava bem tu rond para bem escutar quem? Salomão. Dus ze kwamen van allerlei landen om bij Salomo te komen om te luisteren naar hem. Ok. Dus, mesmo coisa do passado, Dus wat in het verleden gebeurde, assim lo está em presente. zou ook in de tegenwoordige tijd zijn. Dios alanta el pueblo aquí, el pueblo de Adventista, de 7 días. God heeft deze Zevendaagse Adventist kerk opgericht. Ora bewak maneira de tempo de Daniel. Als we even kijken naar de tijd van Daniel, Nós temos que Deus avisa em Daniel 2, 9 e 10. we zien dat God heeft tegen Daniel gezegd in Daniel, hoofdstuk 12, Seja e book, zegel het boek. pero depois de lo bini outro não que lo bin estudia e profecia na aqui. Maar na u zullen andere mensen komen die deze profetieën zullen bestuderen. E conhecimento lo aumentar. Dus de wijsheid, de kennis zal, hoe zeg je dat, zal vergroot worden. Juist. E de Revelação 10, En in openbaring 10, versículo 8 de Jesus, você mira com a experiência de começo da igreja aqui começar. we zien in openbaring hoofdstuk 10, Sim, van 8 tot en met 11. correto. We Nós zien de corre, ervaring van deze kerk. nós corre também e chasco também na 18:44. We herinneren de teleurstelling in 1844. Pero depois se trova na seguir estudia conhecimento a aumentar. Dus later begonnen ze verder dieper gaan studeren en toen kwam er meer wijsheid eruit. Correto. Dus, de outra palavra, Deus a começar em movimento aqui. Dus met andere woorden is God degene die deze groep Beweging, is begonnen, ja. deze beweging is begonnen. Correto. Dus, de outra palavra, Deus dá uma sabedoria. Dus met andere woorden is God degene die wijsheid geeft. E se você quer ter conhecimento de profecia, você tem que vir ser que pueblo aqui. Dus als je wil kennis hebben van de profetie, dan moet je in deze volk komen. Aumenta ganha. Então, assim, tá? Tabata. Eu uso a palavra tabata. Onde assim, tabata? Is het niet zo? Is het niet zo? Het is waar. Zo was het, juist, was het. Verleden tijd. Oké, Wako. Laten we kijken. Juist. Dus aqui nós temos com dem passado Deus deu uma sabedoria na Daniel. We zien dat in de verleden tijd heeft God Daniel wijsheid gegeven. Nós vamos ver Daniel 1, 17, 19 até 20. We kunnen dat lezen in Daniel 1, 17, 19 tot 20. Pero bom Wako, dus agora bom, rei Salomão recebeu discernimento. Oké, laten we even gaan kijken. Koning Salomo heeft wijsheid gegeven. Oké, bom aqui que wijsheid is dat. Laten we kijken wat voor soort wijsheid is dit. Juist, aqui nós temos, aqui nós andamos, te mire. Dus, laat me kwijt toch in Engels. Dus wat te mire aqui nós, langs visa, gracia que lá é que Deus. Oké, we kunnen hier boven stellen het Engelse stukje.
Zie, dus gracia, Hij heeft gratie gekregen. De Salomo heeft gratie gekregen van God. pero el discernimiento te representa un fuente de huevo. El discernimiento te representa un fuente de huevo. Oké, en de wijsheid representeert wat je gebruikt om je ogen, de staat van de ogen. Staat. Juist. En dan ¿qué pasa con él? Distinguir entre bom y malo. En wat kan je doen met dat? Dat is om wijsheid te krijgen om te kijken wat is goed en wat is niet goed. Wat is fout en wat is goed. Y para detectar picar, voor die tour ángulo que bingo por detectar. Zodat ook de zonde op allerlei manieren kan je detecteren. Hè? Juist. Maar mire, dus Salomón de ting de quadre e por distinguir lo que es verdad por de mentira. Tanting que estaba de cana de mandamiento de Dios. Dus op die kamer kunnen we zien dat Salomo kon zien wat is waarheid en wat is niet waarheid. Maar dat is terwijl hij in de weg van God wandelde. Correcto. Dus ahora nos mira den iglesia de Laodicea. Dus dit woord dat zien we in de kerk van Laodicea. Mescos que Salomón de ting oro, Zoals Salomo ook goud had. que te representa fe y amor. Dat vertegenwoordigt geloof en liefde. Juist. Ahora también Laodicea, of voor de tiempo de Laodicea te pretender de tien saque. Sorry. De tiempo y bien arriba Laodicea te pretender de tien saque. Oké, als we zien de Laodicea die pretendeert dit te hebben. Juist, como pueblo de Dios, Als volk van God. het in tour lo que Salomón también te ting. Laodicea had alles wat Salomo had. Pero eigenlijk Dios ore wat su condición. Maar God kijkt naar zijn conditie. Het mira que te pobre, ciego, miserabel y sunu. God ziet dat die is arm, blind en miserabel. Juist, de PC de Mateo, no se lees hoy, Mateo 6, We hebben in Matthäus 6 gelezen. que Salomón de tour su gloria, toch no ha visto de manera unje sakinan. En als we lezen in Matthäus 6 dat Salomo in heel zijn glorie is toch, kon hij niet kleden zoals deze. Ta qua kleding, you know, dat we dat ding. Over welke kleding gingen? Pues como Dios te llama na Odisea para cumprir se que je, oro purba para candela. Omdat God roept Laodicea om bij hem goud te kopen bij hem die door het vuur is gegaan. Y un fuente de oro para epomira. En zalf voor de ogen zodat hij kan zien. Y un paño blanco para tapar su sunu. En witte klederen om zijn nachtheid te bedekken. Juist. Que diz para nos conectar Salomón y también Laodicea. Is even om verbinding te maken tussen Salomo en Laodicea. Ok. Dus Salomón recibe y estaba de ting un fuente de oro. Maar niet zo wie ze hoy. Dus we zien dat Salomo krijgt zalf voor zijn ogen. De cual es sabiduría y gracia. Dus dat is wijsheid en gratie. Que por discernir entre bom y malo. Zodat hij kon zien tussen goed en kwaad. Y para detectar pecado de cualquier disfraz. En zodat hij de zonde kon sporen of detecteren. Ok. Agora, wacht, se niet in je screen. Romano 3:20, que te visa. Romeinen 3:20, wat zegt hij? Dus, vamos lezer, dá no holandês um rato. Kunnen we op de scherm weer zien? Sim, dá no holandês, met de seguinte vers. Lees het maar. Ja, daarom zal uit de werken der wet geen vlees gerechtvaardigd worden voor hem. Want door de wet is de kennis der zonde. Ok, Romanos 7:7 de visa, Kiko nos lo visanto, leite picar de nenhuma maneira, al contrário, lo menos sem conhecer picar, se nota para meio de lei. Mas mire? Wat zegt Romeinen 7:7? Sim, dus de lei te zien ons conhecer Kiko te picar. Dus de wet leert ons wat zonde is. Mas o picar, o quebramento de Kiko? Lei. Wat is zonde? Sim. Wat doet de zonde? De zonde breekt de
Correto. Dus de outra palavra, Salomão pode distinguir, estava de tinha lei de Deus. De Salomo kon kijken, hij kreeg de wijsheid om te weten over de gewoonten van God. So, a Laodicea também avisa, nós, te povo de Deus, que guarda o mandamento de Deus e tinha testemunho de Jesus Cristo. Omdat wij, of de Laodicea zijn geworden, wij bewaren de geboden van God en hebben de getuigenis van Jezus. Onde sim nós devemos ver? Is dat niet wat wij vandaag zien? Onde Revelação 2:17 nós te conhe? Is niet de openbaring van 17 die wij kijken? Pero hoje vemos culturas versa, nós temos que a realidade de Salomão bingo né também. Maar wanneer we deze Bijbelteksten nemen, dan moeten we wel de realiteit van Salomo meenemen. Ok, waar que hoor we screen? Oké, laten we nog kijken. E te dice ora e uovo ta e parte sensitivo di conscienza. Oké, de ogen is de sensitieve deel van de geweten. Ja, steri vadam. E te dice e luz pa den e di mente. Het is het licht van binnen van het geweten. Ok, e te dice riba su vista correcto di cosa spiritual. Mensolista? No, vou aqui, apenas. Sì. E te dice di enter e alma e ser te depender. E te remedi pa uovo. E te valora e palavra de Deus está assim e consciência inteligente bom de sua aplicação. Pa sombra e te convencer de pecar, pero é inteligência te necessário para a sanação por si. E o uovo é único para a glória de Deus. E dice Cristo te visa dor de renunciável mês, suficiência própria e entregar tudo coisa, mas se com estimar pavo, vou por compra e ouro, e panha e remédio para o ovo, que vou por mirar. Esse é um cliente de ovo, não pode ser holandês. Juist. Ok. Dus o povo de Deus estava tendo conhecimento de Deus sua lei. Isaías 51:7, vou por ser o screen. Nós te continuar. We zien dat de volk van God had wijsheid over de geboden van Jezus. Juist. Dat kunnen we lezen in Isaïas 51, Jesaja 51:7. Ok, mire, ora vai rápido que Deus me... Ja, we zien dat snel. Ok, Revelação 3. Openbaring 3. Versículo 17 de visa, pa sombra bota visa, mita rico, mita bom para, e não te misteri nada, e bono saco bota deplorável, miserável, pobre, cego e sunu. Wat broeder Steven heeft daarnet gelezen is Openbaring 3, vers 17. Ok, dus o Salomão a compreender essa que num dado momento depois. Dus op een gegeven moment Salomon ging dit begrijpen. Dus a visa eigenlijk minuto bij de zede visa vanidade de vanidade. Tu recosna aqui da vanidade. E tu te corremento tras de viento. Qual versículo is dat? Eclesiastes 2, versículo 8 e 2. Omdat No te arriba screen, sim, no? Dat is in Nederlands. Ja, het is niet op de scherm, pero não pode ser. Eclesiastes 2, 8 e 2, não pode descer depois. Eén moment, broeder. Klaasliederen volgens mij. Eclesiastes, ja. Ecclesiastes is klaasliederen. Juist. Over de Salomon. En qual capítulo? 2, 8 e 2. Dat is klaasliederen 2, 8. Sim. Eclesiastes 2, 8 e 2. Even wachten. Even wachten met klaasliederen. Nee, dit is een andere. Pero ok, Romano também o aqui depois, nós continua. Tijd verder, omdat Juist, wat juist. Salomon zei, dat het leven is gewoon, alles is net eigenlijk. Ok, Eclesiastes 1:9 te diz-nos lo que estava Prediker, sorry. Dat Juist. was Prediker 3. Nu gaan we Prediker 1 lezen, versículo 9. vers 9. Lo que estava lo que lo está, y lo que guardo así, lo que lo guardo así, assim não tem nada novo, balde solo.
zijn. Ja. En hetgeen er gedaan is, hetzelfde zal er gedaan worden, zodat er niets nieuws is onder de zon. Ok, dus, lo que pasa con Salomón, está repetido en los tiempos. Dus wat met Salomo is gebeurd in het verleden, is nu in onze tijd. En de waken te wisen ginang. En kijk wat het volgende zegt. We kunnen het in Nederlands Het wisa, lezen. mientras Salomón, terwijl Salomón de wet van de hemel, het wisa, verheerlijkt, was God met hem. En hem werd wijsheid gegeven om met onpartijdigheid en genade over Israël te regeren. Dus, que divisa? Terwijl. Terwijl, dus, Mientras. ¿De verdad? terwijl. Ahora Dios estaba a impartir su misericordia arriba allí. Dus terwijl Salomo met God was, dan ging God zijn genade over hem neerstorten. Que divisa, estaba atacando humildemente en el tiempo y ainda con Dios. In die tijd liep hij in nederigheid op de weg van God, toen die tijd nog. Sí. Dus Salomón estaba a recibir sabiduría mientras. Meneer Sowieso estaba atacando con Dios y tienen a Dios su mandamiento door de exaltar Isaki, divisa, pero si es así contrario de Isaki, es te perder. Ja, dat kunnen we Oké. allemaal lezen. Juist. Ok. Dus, ding, meneer se nota bem que pero dentro de Deuteronômio 17, 18 e 20, Deuteronomium 17, 18 tot en met 20. juist, então mostramos eigenlijk hoe Elei me estava de sempre abrir para el rei of el líder aan die pueblo. Deuteronomium zegt dat het werkelijk moet altijd open zijn voor de leiders of de koningen. Ok, pero que passa com Salomão? Vamos por speed up um tique. Maar wat is gebeurd met Salomo? Então, bisa nós aqui não. Hij zegt het volgende, kunnen we daar boven lezen. Juist. Het dice, pero después de uma inta de gran promesa, subida a bordo of horas escuro para apostasia. História da registrar é hecho melancólico que es un cawardo llamar y de días, dice, estimar el Señor, es un awardo honrar a Dios, que señalan de favor divino, así remarcable con su sabiduría y rectitud, a gana de fama mundial. Es un coaíba otro para atribuir honor a Israel de Jehová, a bira voor de adoración de Jehová, para buig para ídolo de Pagano. ¿Ok? En wat zit er in Hollandees staan weer? Sí. Nós podemos dizer em holandês. Kunnen we ook in het Nederlands lezen. Ok, dus Kiko Salomão, rei de Israel, assim, Wat heeft de koning van Israël gedaan, Salomo? ele volta, em vez de servir Deus, ele vira man, serve outro Deus não falso. Dus hij ging naar de andere kant. In plaats dat hij God ging aanbidden, Pergunta, nós estamos mirando essa que está tomando lugar, dentro de Deus, seu povo, ave? vraag. Zien we dit ook gebeuren in onze gemeentes? Ele começa glorioso. Hij begon helemaal met het heel veel glorie. Pero segundo que está cana, orgulho está cresce. Maar terwijl hij liep, de trots begon hem. Você mira, em, Hij begon trots te krijgen. yes, você mira, música está cambia de igreja. We zien dat de muziek verandert in de kerk. Antes não estava da assassini, a hoje é normal. Vroeger deden we zo, maar nu, dit is normaal geworden. Antes o sermão não estava da outro, pero o sermão não a cambia vira, mas não é outra igreja. Não. Vroeger de boodschappen, de prediker waren anders zo. En nu prediken ze, of de boodschappen zijn net als andere kerken. Antes a igreja estava da 13 e profecia, não, claras pa. Vroeger bracht de kerk de profetieën openlijk. Pero segundo tempo também, não deve ser, não, nós temos que predicar somente o amor de Cristo. Maar nu dat de tijd voorbij gaat, zeggen ze nee, we moeten nu alleen het dood van Jezus prediken. Passou uma na bisa, se nós apresentar a mensagem na ei, nos espanta ainda não. Waarom? Omdat ze zeggen, als wij dit boodschap presenteren, dan gaan we mensen schrikken. Ok, wako. Eta bisa,
Ito bisa din promere in Gesù 4 te 8 pa sombra We kunnen in 1 Koningen 11 assoso de lezen. pa sombra assoso de ku ora Salomão a bira bieu su esposa nang ahasi su coração kiko desviar para seguir tras de outro Deus nang e su coração não estava completamente dedicado ao Senhor su Deus maneira coração de su tata David su tata. Ok? Então, divisa, para sombra, Salomão a seguir tras de Astoret, e diosa de Sidonion, e tras de Milcam, e ídolo abominável de Amonita, e Salomão a lo que estava malo de vista do Senhor, e não estava a seguir o Senhor completamente, maneira su tata David a Awako. Ito usa a palavra, e não estava a seguir Deus completamente. Dus we zien het woord, hij aanbidt God niet helemaal compleet. Ok, dus de outra palavra, estava a seguir Deus a medio. Dus met andere woorden, hij ging God half aanbidden. Estava de posição de Laodicea. Dus dat was de conditie van Laodicea. E não estava de frio, nem não estava de quente. Dus hij was niet warm, maar ook niet koud. Você usa a palavra, e não te seguir Deus completamente. Dus daarom het woord, hij diende God niet compleet. Há mesmo coisa, líder na mesma com o rei Salomão, te serve Deus incompleto. Dus tegenwoordig ook de leiders, net als Salomon, die dienen God incompleet. E consequência, o povo também te cana de mesma forma. Dus met de consequentie dat het volk ook loopt op dezelfde pad. Dus Isaías te visava se é cabeça malo, e corpo também te vira malo. Jesaja zegt, als de hoofd ziek is, dan is de lichaam ook ziek. Dus agora é rei a desviar e não te serve Deus, mas nem se tá mais. Dus de koning, met andere woorden, de koning ging afwijken en diende God niet als het hoorde. En het volk ging ook niet God dienen zoals het hoorde. Aí visava esse sermão na aqui não é fácil. Laten we broeder Wil zeggen dat deze prediker, of deze boodschap is niet makkelijk. Mas ouve bem, nós preferimos escutar tema que nós te queda rusto, não é verdade? Omdat meestal willen we een boodschap horen waar Kun wij ons- rustig blijven. Que nós se sente bom com ele. Zodat wij goed kunnen voelen. Que te quiche aqui na orelha. Dat er niet onze oren, dat onze oren een beetje Para aaien. lá visava Revelação 3:19 da bisa. Laten we even zeggen, hè. Openbaring 3:19 zegt, É sungo me te estima, degene die ik van houd, me te repreender e disciplinar. ik wil straf die. Então pensei da bisa em versículo 20. En daarom zegt hij in het vers 20, Atami para na porta e te bate. ik sta bij de deur en ik, Não sim? Klopt? Se gente als iemand tende mi voz hoort mijn stem e abre porta, en de deur open doet, lo mi drenta e cena com ele e é comigo. en zal ik naar binnen gaan en samen met de persoon eten en hij met mij. Deus estava piando com Laodicea, não pentecostal com católico de verse. God is met Laodicea aan het spreken, niet met de Pinkse gemeente of andere gelovigen. Você ouve bem na visa, ora que vou mostrar que vou dele, quanto te mostra nada. Soms zeggen we wijzen met één vinger, hoeveel vingers wijzen ons naar ons. De verdade? Você não está assim chamada com Revelação 3:20. Omdat wij roepen met de openbaring 3:20. Sendo que openbaring 3:20 está para nós mesmos. Terwijl de openbaring 3:20 is voor ons. Já nós dizemos, na bini para bautizar, bini, Revelação 3:20. Openbaring 3:20, we vragen mensen om te komen dopen. Sendo que custa papel com mesmo. Terwijl de boodschap is voor ons allemaal hier. Deus está mostrando que Jesus está para fora e está bate, não te den. Dus hier zien we dat God staat buiten en hij klopt aan de deur. Mas agora bom, é que está dentro sua casa, é que está dentro sua igreja, é que está dentro nossa vida. Omdat, laten we goed denken, God wil in onze gemeente zijn. Hij wil in onze huis zijn. Hij wil in onze leven zijn.
Pero dat blote bati e fo simpel aan je chance drenta. Maar hij blijft kloppen aan de deur zonder kans te krijgen om naar binnen te komen. Que men Salomon, in outra palavra, Dus met andere woorden, Salomo ela começa a perder discernimento. begon hij de wijsheid te verliezen. Homem cheio de sabedoria, Een man met zoveel wijsheid pero a para vira bobo de vista de Deus. begon hij dom te worden in het ogen van God. Lá me dá um exemplo, mas. Laten we een voorbeeld geven, Para mim, na beril, dingen tempo que nós vivemos. zodat hij kan geven op hoe we op dit moment leven. Dingen tempo de corona que passa. In de tijd van de corona, dat is voorbij, Deus a done pueblo aqui e mensagem de reforma para a saúde. God had aan het volk het boodschap van de gezondheid. Pero o pueblo, num dado momento que tu rebuque não nós tem, de Ellen White, Op een gegeven moment, al die boeken die we hebben van zuster Annie White, que o papi de saúde, die over gezondheid remédio natural, natuurlijke gezonde medicijnen. o pueblo que lá assim, ela buig na lado de governo. Maar wat heeft het volk gedaan? Het volk buigde aan de kant van de regering. Vamos te cura um tiki de tema de como, so me sabe que minha hora está acabando. Ik bedoel, ga even versnellen omdat de tijd is. Salomão, me te recomendava estude e capítulo aqui. Salomão assim mescos que o pueblo assim de 2020. Ik wil jullie adviseren om dit hoofdstuk goed te bestuderen, want Salomo heeft hetzelfde gedaan als de tijd van nu, toch? Sim. Ja, als de tijd van nu. Dus die kon ik era segurar eigenlijk toere nationen peta bom que tu rende. Dus hij heeft alles gedaan om goed te zijn met alle andere volken. Ela começa trade kunang, handel kunang. Dus hij begon met hun te handelen. Sim, handel com a nação rodoije. Dus hij begon te handelen met alle volken. Ela começa mescla kunang. Hij begon met hun te mengen. De outra palavra, lá dentro tem ecumenismo kunang. Dus met andere woorden, hij ging in communisme met hun. Ela casa com Yumo weer de farao. Hij is getrouwd met de dochter van Lá Farao. conosco, lá conosco. Laten we even gaan kijken. Primeira Reina 3:1. 1 Koning 3:1. Sim, que essa me tinha escrito. 1 Koning 3:1. Até. Ja, we kunnen het ook Não, não. Ok, in onze ok. Bijbel lezen. Sim, até. Ok. Que te visa? E te visa que não, então Salomão a ser uma aliança de matrimônio com o faraó, rei de Egipto, e a turma faraó su Yumuwe e bena estado de David, tena é dia que ela traz su mês cas e é casa do Senhor e a muralha ronde Jerusalém. Abo. Ora, vou aqui verso aqui. Wanneer we deze vers goed kijken E lo que também depois, en wat daarna is gekomen, da parte de Deus a aprovar o matrimônio aqui. het lijkt net alsof God heeft gezegd: dit is goed, deze huwelijk. Dus Pero- de dochter van Farao en Sí. Salomo. Pero Deus avisa claramente no único jugo desigual. Maar God heeft duidelijk gezegd om niet met andere mensen samen een leven te hebben die niet hetzelfde geloof hebben. Habla me diz vai back um rato que men e pueblo, nós como pueblo, dinge tempo de corona, Dus laten we even teruggaan. Wij als volk in de tijd van de corona, nossa parce de ta sabi, wij dachten dat wij stabiel waren. parce, nossa parce de ta sabi, We dachten dat wij stabiel, sim. dat wij wijs waren. Pero uiteindelijk, finalmente, die com nossa parce diante do mundo. Maar De same maneira, hoe kwamen we te staan dan? que nossa parce uiteindelijk bobo, We kwamen als domme mensen. porque eigenlijk nós me zitten a cabeça e não é rabo. Omdat eigenlijk moeten we het hoofd zijn en niet het staart. Porque nós me zitten lied dingen parte e. Omdat wij moeten begeleiden in dat gedeelte. Para não por reconhecer o Deus verdadeiro. Zodat mensen konden God herkennen als de echte, ware God. Pero não dito mele, para sombra aí não na luma linda na aprovele. Oké, dus ze hebben wel aan genomen dat
Ito bisa, e conexão com a instrução a que o Senhor a advertir, particularmente é sunco por a ordem que como rei, para não multiplicar esposa não para seu mês, para seu coração não desviar. Awako is moe den tempo of music moe profeticamente te representa Kiko. Oké, wat is de profetie wat betekent vrouw? Iglesia, de verdad? Kerk. Let me speed up. Ito bisa kinanang, teresa elie. Ito bisa Salomon estava a conhecer espertamento aqui, e para tempo ela se casa de não, seu desejo de mais grande estava para viva e governar de acordo com o estatuto na Sinaí, durante Sinaí. Sua maneira de dirigir o assunto na reino estava de contraste impressionante com o costume na nação de seu tempo. Nação que não estava a temer Deus, que bom, que não estava a temer Deus, e quem de não governante não estava a trapa, bom de não pia a lei santo de Deus. Deus está com não estava a atender. Sim? We hebben dat stukje gelezen in het Nederlands. Ok. Agora, a me diz que é parte mais romana, só Nou, we mira. mogen een stukje nog lezen. Kunnen we daar, heeft u het Nederlands? Sim, Ik zie alleen in Engels. Nederlands, ja. De keren não, maar wil je na Nederlands, vera. Oké. Dus voor Engels lezen. juist, voor punto de vista humano, el matrimonio aqui, aunque contrario la enseñanza de la ley de Dios, aparte de resultar una bendición. Acabó, parce. Para sombra Salomón, su esposo pagano a convertir y único en adoración de Dios verdadero. Pero de forma una alianza matrimonial con una princesa idólatra, Salomón ha desconsiderado profesión sabí que Dios hace para mantener la pureza de su pueblo. Esperanza que su casa egipcia podrá convertir estaba de Jason Kiko. Un excuse débil para picar. Deze stukje kunnen we lezen in het boek van Patriarchen en Profeten. Welke hoofdstuk is dat? Essa aqui é da página 53. Oké, in het Engels is pagina 53, maar dit stukje kunnen we vinden in het boek van Patriarchen en Profeten die over Salomo gaat. Ok. Agora. Me tenho bem close, ora. So, mire ora. We gaan afsluiten. Ma mire ora. We zien de tijd. Sì, la mi pone assim aqui. Oké, laten we op deze manier. Você me evitava studia o capítulo aqui de Salomão. Hij adviseert om dit hoofdstuk van Salomo echt diep te gaan bestuderen. Le sento, wat bij mire. So mi no po quattro cos awe. Oké, en dan misschien, hij gelooft dat jullie het kan zien, maar hij kan niet alles vandaag Waar? alles nemen. Door de forma uma aliança of of economismo com qualquer nação of rei, Dus het moment dat je gaat met een andere koningschap of volk, een gemeenschap binnen of zo'n communisme, é também isso que Salomão apõe sobre esse terreno de Satanás. dan zegt er hier volgens Protocol dat Salomo ging op de weg staan van Satan. Ok. De uma forma individual, se nós também une com qualquer coisa do mundo, Dus individueel, als wij ieder van ons ook een relatie krijgen met wereldse dingen, Deus não pode reinar em coração. dan kan God niet in onze harten regeren. Que men seja ame e avata totalmente de Deus, of nós não está. Of wij zijn helemaal totaal voor God, of zijn wij niet. Que men Deus não está parte, men a Bíblia diz, é Deus jaloers. Dus zoals de Bijbel zegt, God is een jaloerse God. E não está parte sua glória com nenhum outro. Hij deelt zijn glorie met niemand anders. Agora, wako, assim que nós também ser. Laten we kijken. Nós também ser de forma aqui. Oké, Moeder gaat zo op deze manier afsluiten. Jammer kom je pas doen, Roman, tu resaus. Dan zeg ik jullie niet al die saus. Pero mi te quiere, no te basta comida cava. En dan hebben we genoeg eten. Sì, vamos vai na parte final para nos ser aqui Aan não. het einde eten we Sì,
Que naam is de wc? Oké. Sam? Oké. Não, nós vamos conhecer o seguinte. Saque. Juez Nanjes 4, 1 tegen 3. Que passa com Samson? Rechten 41 tot en met 3. Ela gosta moer Kiko. De onde moer estava lá? Filisteu. Hij is een Filistese, van Filisteo. Em princípio, ele tinha o único, né? Hij moest met Ja. deze vrouw Kisu- samen. Kisu tata vise ela bem contei, mas topo muito Kiko né, chico, que su tata vise? Uso mama. Simpson. Toen hij De pueblo, anda wako te poner, no? Ele visa wak. Wako, para você que men wako. Normalmente, laat me niet traduceren. ah, oké. Het gaat hier over Simpson. Hij had duidelijk gemaakt dat hij geen andere vrouw buiten Israël moet zoeken. Hij ging naar de Filisteeën. En hij kwam naar zijn vader en zei: ik heb een mooie vrouw gevonden buiten het volk van Israël. Oké. Dus zo, su tata vise wak. E ora e su tata e su mama avise dat ninguém we no ting entre e jungo we nan die familia of entre internos pueblo que wat bij busca uma esposa cerca filisteo nan incircuncida, mas kiko Samson avise, ele visu tata, busque para mim, para soma te mita gusta. Nou, weet je? We hebben gelezen wat de vader tegen Simpson heeft gegeven en wat Simpson heeft gezegd. Zoek die vrouw omdat ik vind die vrouw leuk. A ver, mesmo gosto. Tegenwoordig is het hetzelfde. Deus te musa nos que nos tem guarda ave. God laat ons zien wat wij moeten tegenwoordig doen. Pero nos te visa Deus ta esa que me te gusta. Maar we zeggen God, nee, ik hou van dit. Deus te visa nos die música mundano. God zegt tegen ons over wereldse muziek. E te visa nos também die vestuário mundano. En hij zegt ook ons over de wereldse kleding. Dus Deus está trazendo, of que traz reforma, revivamento. God wil een soort opwekking brengen, een verandering brengen. Pero el pueblo te visa, te coque me gusta. Maar het volk zegt, nee, ik hou van dit. Então você aqui também resultado no final? En weet je wat het resultaat zal aan het einde É zijn? saque, é saque. Dit is het resultaat aan het E einde. ora e filisteo na gare, e que nasce com seu ovo? Saca seu ovo. De outra palavra, é no. De outra. Vers 16. Sim, Wat is gebeurd met Simpson uiteindelijk? ela perde seu ovo. Hij heeft zijn ogen verloren. Ela perde discernimento. Wijsheid is helemaal verloren. E não pode distinguir mais entre verdade e erro. Hij kon niet meer zien over wat de waarheid is en wat niet Professando, de waarheid is. professando de tá saber, ela vira bobo. Hij dacht dat hij Wijs? was, Ja. maar uiteindelijk is dom geworden. Deus sabe que nós sabe mente, meu irmão. God spreekt tot ons vanochtend. Que conosco bezig te pretender com ele. Wat pretenderen wij vandaag tegenwoordig? De verdade? Wat pretenderen wij? Deus te mostra nos condição, God heeft onze conditie laten zien. pero nós te mostra Deus com nós te bom assim. Maar wij zeggen tegen God, ja, zoals we zijn is het goed. E diabo sim da chance. En de Satan die mag geen kracht. Pois o Samson, sua força estava de tá, tão tempo estava de obedecer a Deus. Simpson zijn kracht was toen terwijl hij God gehoorzaamde. A mim, como sua força de cinta, tão tempo nós te obedecer a Deus. En in ieder geval zit ook een kracht, maar dat is terwijl wij God dienen. Pero nós te quedamos que picar, Maar wij blijven spelen met de zonde, te hora que picar, saca nos ovo. totdat de zonde onze ogen uit zal stoten. O Deus ajuda nós sabe mente, meu irmão, estima, merdia acaba. Ons helpen vandaag. Para nós não que picar mais. Om niet met de zonde te spelen. E para nós por quebrar toda a aliança com o mundo. Dat wij met alle alliantie, Sim. alle gemeenschap met de wereld kunnen breken. Jesus de mim não te pediu saca não for do mundo, mas livra não. Ik vraag u niet om hun niet uit de wereld weg
te halen. Que não vim para Deus, não vim com excuse com pessoa, não vim com única saque para nós poder evangelizar Deus en dit werk. Bom para ganhar Deus. We kunnen niet met excuses komen, ja, we gaan dit doen om te evangeliseren. Nee, broers. We kunnen het gewoon niet voorlichten. Você Deus se visa wees real out, tá real como is. Maar God geeft ons wijsheid tegenwoordig dat wij echt kunnen zijn. E me dizer que saque, lá nós temos líder na também de oração, nós mesmos com os líder We gaan sluiten met het, laten we bidden voor onze leiders. Juist, pues nós mira claramente mira um manco apostasia da grande me Deus o pueblo. Omdat we zien tegenwoordig dat apostasie is heel erg groot te midden van ons volk. E nós que tapa o pero é uma realidade. We willen onze ogen dicht doen om de realiteit niet te zien. Pero se nós não aceitar a condição, mané Deus estamos a nós, Als wij niet accepteren de condities zoals God aan ons geeft, Deus não vai ajudar nós. dan kunnen we niet verder. Dus hij laat ons reza para nos líderes. Dus laten we bidden, echt bidden voor onze leiders. Começando foi de presidente, tem a líder na boa igreja local. We bidden voor onze president, voor de leiders van de kerk. Na nos reza. Daarvoor bidden. Dar de amor a ver merdia. Liefde voor de vader naar de familie. Boa palavra estava da clara. Het woord was duidelijk. Salomão a começar de glória. Salomo was begonnen in zijn glorie. Terminar adorando Deus não falso. En hij eindigt met de aanbidding van valse goden. Como consequência, ela lastra o povo de adoração falso. Daar heeft hij de hele volk naar het leven gebracht. Pero danke Deus para o amor e misericórdia. Maar dank de Heer voor uw liefde en genade. Que tanto Salomão como Samson há tempo para arrepentir. Zoals Salomo en Samson hebben de tijd gekregen om tot bekering te E komen. nós lezen de Samson em Hebreu Jesus. Dat kunnen we lezen in Hebreeën 11. Mescos awe, o povo de apostasia tata, En tegenwoordig hetzelfde zoals het volk in de apostasie zit. pero o Senhor te dona nosso tempo para arrepentir e convertir. Maar u geeft ons vandaag de zegen zodat wij vandaag tot bekering komen. Pastor, vos estima nós, vos estima boa igreja. Dat u houdt van ons, u houdt van de kerk. Vai entregar boa vida para boa igreja. U heeft uw leven gegeven voor de kerk. Vos estima maneira tá. U houdt uw kerk lief zoals het is. Pero quando vim buscar assim, Maar u komt uw kerk niet zo pastor na tata lo vou entregar uma igreja sem mancha, sem ploi, sem nada parecido. Omdat u zou aan uw vader een kerk geven zonder plooi, zonder vlek. E sei wat vim buscar povo bom preparado tata. Dat u zou terugkomen om volken te zoeken die voorbereid is. Benche na igreja de Sion tata, Zeker het kerk van Sion, tour su líder na tata, e também alle broeders membro da igreja. en alle leiders van de kerk. E também nos pastores, nos líderes durante o mundo. Ook onze predikanten en alle leiders rondom ons. Laten we meer onze realidade e aceitar onze condição tata, nos te pedi, em nome de Jesus. Help ons om te zien de realiteit van onze conditie. Dit vragen we en danken we in de naam van onze lieve Jezus. Amen. Amen. Quizás abre porta, volaste llamada. Tapese